Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En beginnen met het bericht dat er een ongeluk heeft plaatsgevonden bij Playa Piscador. Dat gebeurde vanochtend. En de extra weet te melden dat een toerist gewond is geraakt in zee. Volgens de informatie die de extra heeft ontvangen liep de toerist verwondingen op aan een hand en andere delen van het lichaam door de motor van een boot. Een ambulance kwam ter plaatse om de gewonde persoon medische hulp te verlenen. Het incident zet de situatie bij Playa Piscador opnieuw in de schijnwerpers. De locatie trekt veel bezoekers en toeristen en vissers zijn in het gebied dagelijkse activiteiten aan het verrichten. Er zijn ook veel schildpadden, die trekken ook veel mensen. Dus het is soms erg chaotisch. En het is voor veel mensen niet verwonderlijk dat er nu een dergelijk ongeluk heeft plaatsgevonden. Maar hoe het incident zich precies heeft afgespeeld, dat moet nog worden onderzocht. Maar het is in ieder geval wel vervelend om te melden. En ook de drukte bij Playa Piscador komt daarmee weer onder de aandacht. Toebase helpt bij het oplossen van het stroomtekort. Dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas gisteren. Hij heeft begrepen dat Toebase momenteel alles in het werk stelt om ervoor te zorgen dat de centrale, die nu problemen heeft bij Aqualectra, binnen 4 dagen weer beschikbaar en operationeel kan zijn. En dit zou helpen bij de elektriciteitsvoorziening tijdens een moeilijke situatie als deze. En ook is gezegd dat de Agreco elektriciteitsgeneratoren op dit moment niet worden ingezet. Als dat gebeurt zou dat leiden tot hogere kosten voor de elektriciteitsvoorziening. Ja, u begrijpt het, we hebben natuurlijk de afgelopen dagen vaak te maken gehad met het uitvallen van de stroom. Gisteren gaf Aqualectra samen met premier Pisas geen persconferentie, maar een verslag van de dag, Relato di Dia, waarbij ze aangeven dat er hard wordt gewerkt om te zorgen dat er geen schakelingen meer moeten plaatsvinden. Aqualectra stopt met afsluitingen, tenminste voorlopig. Dat heeft Naisa Isenia van Aqualectra gezegd. Zij gaf aan tijdens de Relato di Dia dat er op dit moment niet wordt gekeken naar mensen die openstaande rekeningen hebben gehad. Of die openstaande rekeningen hebben en die daarmee afgesloten zouden moeten worden. Dat wordt op dit moment niet gedaan. Ook wordt niet gekeken naar illegale aansluitingen met betrekking tot water en stroom. Dus die controles worden opgeschort. De directie van het bedrijf is er zich van bewust dat de huidige situatie niet optimaal is. En er wordt hard gewerkt om te zorgen dat Curaçao weer zonder stroomonderbrekingen kan zitten. En er wordt ook naar de toekomst gekeken, want er zijn veel veranderingen binnen bij Aqualectra waaraan wordt gewerkt. Op dit moment zijn er ook nog problemen met machines die binnen zijn gekomen en niet de capaciteit hebben zoals die wel is afgeschreven. Er wordt gekeken of dat productiefouten zijn. Er wordt hard aan gewerkt volgens Aqualectra en ze hopen dat de schakelingen binnenkort verleden tijd zijn. Opnieuw auto's in de brand gestoken in Otrobanda en in de Puttenstraat. Vanochtend om 2 uur vond er een brand plaats in de Van Puttenstraat. Het is bij Nieuw-Nederland. Het gaat om een pick-up die in de brand was gestoken. En volgens de brandweer lagen er plastic zakken op de bestuurdersstoel. En die zijn in de brand gestoken en de hele auto is uitgebrand. Dat gebeurde zo iets voor 2 uur en dat ging om een pick-up. En iets voor 4 uur werd een personenwagen bij de Frederikstraat in brand gestoken. Bewoners hoorden een explosie en toen ze uit het raam keken zagen ze iemand wegrennen. Het zou gaan om een auto van een stagiaire. Het is niet de eerste keer dat de auto's in de brand worden gestoken bij de Frederikstraat. En de politie heeft beide zaken in onderzoek. Verdachte van moord bij Segu opgepakt. Dat gebeurde gisteren. Toen is een 44-jarige man aangehouden in het kader van het onderzoek naar de dodelijke schietpartij bij Rotonde van Segu. Op 6 juli werd daarbij de 26-jarige Steven Zimmerman doodgeschoten. In het kader daarvan werd afgelopen nacht rond 1:15 een 44-jarige man aan de Saona-weg in Buena Vista gearresteerd. Er is ook een huiszoeking verricht in de woning van de man en die is aan de Guanaweg.
10 schoten gelost op huis tenminste. Er zijn 10 kogelhulzen gevonden. En dat meldt de politie. Rond 3:30 is er gisteravond bij de Stakamahachiweg geschoten op een huis. Er zijn 10 hulzen op straat aangetroffen. En volgens de informatie die de politie ter plaatse ontving, kwam een witte Kia aanrijden. Een persoon stapte uit het voertuig en loste vervolgens meerdere schoten in de richting van de woning. Daarna reed de auto weer weg. De politie heeft de zaak in onderzoek. Minister praat met ondernemers Marche Rondeau. En dat gaat om de mensen die spullen verkopen in het centrum van Punda. En daar wordt de nieuwe Marche geopend. En minister Middelhoff heeft ze uitgenodigd om met ze te praten. En onder meer gevraagd om de Marche Rondeau, die de gemeenschap veel geld heeft gekost, goed te onderhouden en er goed voor te zorgen. Er was de afgelopen tijd veel gedoe over de terugkeer van de mensen die de afgelopen maanden buiten de marge hebben hun spullen verkocht. En er zouden extra kosten zijn gevraagd aan hen. De minister wilde met hen overleggen en heeft gevraagd dat er inderdaad goed wordt gezorgd voor deze plek. Want de markt heeft de overheid ongeveer 6 miljoen gulden gekost. Wat 2 miljoen meer is dan oorspronkelijk begroot. En hij hoopt dat er daadwerkelijk weer sprake is van een mooie levendige markt. Gisteren begonnen de eerste mensen al in te trekken. En daarmee verlieten ze de Plaza Wilson Papa Godet, waar de afgelopen periode spullen werden verkocht. En nu zijn ze in een mooie nieuwe ronde hal. Niet nieuw, maar gerestaureerde hal. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Quality Services está un team completo, que sempre apresenta trabalhadores preparados, capacitar e motivar para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é um profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, a mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente um trabalho. Você merece uma carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com um empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, um futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met nieuws uit Sint Maarten, want het cannabisgebruik is verontrustend onder jongeren. De legalisering van cannabis op Sint Maarten kan alleen slagen als volksgezondheid en jeugdbescherming centraal staan. Dat was een conclusie van beleidsmakers en gezondheidsexperts tijdens het symposium van de Universiteit van Sint Maarten. Want er wordt gesproken over legalisering van cannabis. Tijdens die bijeenkomst kwam naar voren dat er nu vooral zorgen zijn over de jeugd. Uit onderzoek blijkt dat maar liefst 37% van de 15-jarigen op het eiland cannabis gebruikt. Dat is meer dan een derde. En het is ruim dubbel zoveel als bijvoorbeeld in Nederland. Deskundigen pleiten erom voor strenge kwaliteitseisen, voorlichting op scholen en maatregelen tegen de populariteit van vapen. En 37% is natuurlijk een enorm aantal. Minister van Economische Zaken Griesje Heidegger-Martin stelt dat regulering nodig is om grip te krijgen op de al bestaande illegale markt. Dus de legalisering moet ervoor zorgen dat er meer duidelijkheid komt op deze illegale markt. En er is nu geen controle op kwaliteit en distributie en dat zou wel moeten. Terug naar Curaçao, want er is al vele jaren een traditie ontstaan om voor het begin van de school kinderen te zorgen dat die goed
en verzorgd naar school kunnen gaan. Niet oudere ouders kunnen dat betalen. En daarom hebben de CAP en CAH, dus Curaçao Airport Partners en Curaçao Airport Holding, iets bijzonders gedaan voor 125 kinderen uit Soto. En het gaat om de wijk Soto en de omliggende gemeenschappen. Via de stichting Siloam hebben ze 125 gevulde rugtassen beschikbaar gesteld, zodat de kinderen het nieuwe schooljaar goed kunnen beginnen. Een mooie initiatief en het is een activiteit die plaatsvond op Landhuis Pannenkoek, waarbij de kinderen bijeenkwamen. Ander mooi initiatief is dat Strak Barbershop weer kinderen gratis knipt voor het nieuwe schooljaar. En er zijn meer dan 100 kinderen volledig gratis geknipt. Het is lang geleden begonnen, het is ook een mooie traditie. 100 gratis knipbeurten voor Back to School. En dat is een mooi initiatief van Strak. En dan gaan we nog naar ander sportnieuws, want Vanessa Mercera is op Curaçao geland en zij heeft een warm welkom gekregen. Bij haar debuut op de Europese atletiekkampioenschappen heeft ze een gouden medaille behaald. En sowieso kent de jonge atlete een geweldig seizoen, zowel met haar universiteit, de Kansas State University, als met de Nederlandse selectie. Ze is nu even naar Curaçao gekomen om uit te rusten en tijd door te brengen met hun familie. Maar ze werd natuurlijk verwelkomd door familie, vrienden, lokale atletiekcollega's en haar team hier op Curaçao, Troepial. Ze won op de 4x400 meter een gouden medaille. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Colombia schat de schade van de aardbeving op 9,6 miljard dollar. Dat is dus bijna 10 miljard dollar. Dat heeft president Abelardo de la Espriella gezegd. En de aardbeving vond plaats op 10 augustus en had een kracht van 7,4 op de schaal van Richter. Het was de zwaarste aardbeving in Colombia in bijna een halve eeuw. Het dodental staat inmiddels op 289. Er raakten meer dan 4000 mensen gewond en er zijn nog steeds veel mensen vermist. Ook zijn 27.000 woningen verwoest en er zijn tientallen ziekenhuizen en scholen eveneens ingestort of beschadigd. En dat kost heel veel geld. En hij heeft aangegeven, de president, dat hij een telefoongesprek heeft gevoerd met de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Marco Rubio. En aan hem herhaalde hij zijn verzoek aan Amerika om de invoerheffingen op Colombiaanse goederen tijdelijk op te schorten, zodat de economie wat ademruimte krijgt. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u er dan weer bent. Het allerbeste, tot ziens.